Kiki, top dat we hier kunnen spreken. Het is natuurlijk een moeilijke tijd, er gebeurt heel veel, dus ik begin met de vraag hoe het nu met je gaat. Ja, het gaat eigenlijk erg goed. Nu wel weer iets meer aan het trainen dan voorheen natuurlijk. Alles kan nu weer wat vrijer, dus ja, daar ben ik wel blij mee dat ik gewoon weer een klein beetje het normale leven kan oppakken. Was dat de afgelopen maanden heel lastig om dan zoveel meer stil te zitten dan dat je gewend bent? Ja, wel lastig omdat je het helemaal niet gewend bent, maar stiekem ergens ook wel een beetje lekker hoor. We zijn het gewoon echt totaal niet gewend en nu had ik een keer die periode, dus ja, daar heb ik ook wel goed gebruik van gemaakt. Ik zag ook dat je een ander talent nog had ontdekt, niet tennis op de baan, maar tennissen achter je tv. Ja. Hoe was dat? Ja, heel gek, want ik had nog nooit een PlayStation. Dus, maar ja, nu had ik in ieder geval de tijd inderdaad om even goed te oefenen. En ja, dat werkte wel. Dus het oefenen was in ieder geval kwam er goed uit. En ja, wel een leuk initiatief dat we toch nog zo een beetje op een leuke manier competitief met elkaar konden spelen. Is dat misschien nog een carrière voor na tennis? Professioneel gamer? Ik denk het niet. Nee, het is niet voor mij weggelegd. Ik moet ook heel eerlijk zeggen dat ik hem sinds die finale heb ik hem niet meer aangehad. Dus, Nou, op het juiste moment gepiekt in ieder geval. Zeker weten. En nu dan weer vol aan de bak? Hoe gaat dat? Nou, niet vol, maar in ieder geval tennis wel weer opgepakt. Ik tennis nu 3 dagen in de week. Zijn nu wel weer iets meer aan het opbouwen. Fysiek doe ik wel gewoon dagelijks. Dus op zich sta ik er gewoon prima voor. Maar nee, wedstrijd vind ik nog niet. Maar dat hoeft voorlopig ook nog niet. Nee. Nee, ja, laten we nu vooral even samen terug gaan blikken. Naar jouw tijd in 's-Hertogenbosch. In 2011 speelde jij jouw eerste wedstrijd op WTA-niveau. Ja. Kun jij daar iets meer over vertellen? Nou, het voelt al echt als heel lang geleden. Echt wel als een hele andere ik nog eigenlijk. Voor het eerst voor mij op gras, dus dat was natuurlijk al heel erg nieuw. En het was zo wennen daardoor. En ik kreeg een wildcard inderdaad voor het hoofdtoernooi op het laatste moment. Dus dat was natuurlijk heel erg fijn. Ja, om gewoon van die sfeer te kunnen genieten. Een WTA-toernooi in Nederland, helemaal nieuw. En het was voor mij heel erg spannend, dat weet ik nog wel. Hey, je zegt net, het voelde als een hele andere jij. In welk opzicht? Naast natuurlijk je leeftijd en ervaring. Ja, ik weet niet. Ook als ik dan foto's terug zie van toen, dan zie ik echt nog een heel jong Becky. Gewoon echt. Dus dat is gewoon, denk ik, gewoon nog die onervarenheid. Ja, dat denk ik dat je dat echt wel ziet. En ook nog in mijn spel. Ik denk dat ik gewoon de laatste jaren gewoon heel erg vooruit ben gegaan. Met wat voor gevoel ging je er toen naartoe? Nou, het was alleen maar heel erg spannend. Alleen om natuurlijk inderdaad in Nederland te spelen voor eigen publiek, familie, iedereen die kon komen kijken. Voor het eerst maar op gras en dat lag me op dat moment echt nog totaal niet. Het was echt helemaal nieuw. Dus ja, ik hoopte alleen maar dat ik een goede wedstrijd neer kon zetten. Ja, want het is jouw enige WTA-toernooi voor eigen publiek. Hoe is dit voor jou? Ja, heel speciaal altijd deze week. Omdat het natuurlijk de enige is, wil je altijd in die week wil je goed presteren. En ja, je legt jezelf zoveel druk op. En ik denk ook nog wel stiekem bijna heel Nederland legt mij ook die druk op om goed te presteren in Rosmalen. Dus het is altijd wel een hele lastige week hoor, moet ik toegeven. Het kost heel veel energie. Alleen gelukkig krijg ik ook heel veel energie voor terug. Dus ja, ik speel altijd met heel veel plezier in Rosmalen. Ja, die druk die je dan noemt, nodig je dan ook de hele familie uit om te komen kijken? Of zeg je van nou, ik vind dit zo spannend, blijf maar even thuis? Nou, iedereen komt toch wel. Ik heb er niet zoveel over te zeggen of te vinden. Dus nee, ik snap dat alleen maar heel goed. Dat als het een keer dichtbij is, dat iedereen dan graag wil komen. Dus natuurlijk zijn ze altijd, iedereen is altijd welkom. Alleen wil je het dan ook nog eens extra goed doen. En dat heb ik gelukkig wel iets naast me neer weten te leggen. Maar ja, het blijft toch altijd een speciaal toernooi. Ja, en je ziet daar natuurlijk veel bekende gezichten. Welk moment is jou tot nu toe het meest bijgebleven van achter de schermen? Nou, heel toevallig heb ik net op social media heb ik een repost gedaan van Miss Montreal.
Die had die inderdaad van een paar jaar geleden had ze dus een terugblik gestuurd dat ze met mij op de foto stond. Dus ik zit dat echt, nee, net 10 minuten geleden zit ik dat ook op Instagram te plaatsen. Dus ja, dat zijn wel gewoon grappige dingetjes. Ik weet dat zij heel erg tennisgek is. Dus voor haar was dat heel speciaal. En zo zie je gewoon in Nederland komen er altijd mensen kijken. En dat blijft mij altijd bij. Even een flashback naar de afgelopen keer dat jij in 'n Hertogenbosch in actie kwam. Hoe heb jij die editie ervaren? Ja, heel mooi natuurlijk. Tot het laatste moment. Nee, ja, het was echt een super mooie week. Tuurlijk, als je van tevoren vertelt, oké, je gaat de finale spelen. Op eigenlijk een beetje je eigen WTA-toernooi, om het zo te noemen. Tuurlijk, heel vet. Maar ja, als je dan zoveel kansen krijgt en matchpoints hebt gehad en het dan net niet lukt. Ja, het zou eventueel mijn 10e titel op dat moment geweest zijn. Dus ja, een 10e titel in eigen land. Dat was natuurlijk super speciaal. Ook op gras, mijn eerste titel. Maar helaas mocht het niet zo zijn. Maar nog steeds kijk ik gewoon terug op een hele goede week. En ik heb hem hier naast me liggen. Dus de schaal van vorig jaar. Dus nee, die heeft zeker een mooi plekje in huis. Niet alleen voor dit interview, toch? Die heb je altijd naast je liggen, of niet? Nou, niet altijd zo naast me, maar ik kan hem wel altijd pakken, dat zeker. Okay. Dus het is voor mij echt wel een hele speciale, omdat ik het zo lastig vind in eigen land om met al die druk om te gaan. Alleen ik hoop gewoon wel nog een keer dat ik wel een keer een titel win in Rosmalen. Want ik heb al 2 dubbelfinales verloren en vorig jaar de singlefinale. Dus het wordt tijd dat ik er toch eentje een keer win. Ja, we hopen het allemaal. Heb jij dan ook, ja, je noemt daar weer die druk. Heb je dan een bepaalde pre-game ritual die je dan voor zo'n belangrijke partij doet? Zeker als er nog meer druk op zit voor eigen publiek. Nou, ik probeer dan eigenlijk altijd zo ontspannen mogelijk de baan op te gaan. Dat is natuurlijk heel erg lastig. Maar inderdaad gewoon een beetje met mijn team te praten. Soms een spelletje voor de wedstrijd. En gewoon echt even relaxen. Niet al te veel aan de wedstrijd te denken nog. Ja, dat zorgt voor mij wel dat ik in ieder geval zo ontspannen mogelijk de baan op ga. Hoe moeilijk dat ook is. Ja, er is natuurlijk al heel veel over gezegd. En jij hebt er natuurlijk ook wel heel veel over nagedacht. Kun je ons toch nog even meenemen in die finale van afgelopen jaar? Ja, ik denk dat ik super goed begon. Risk natuurlijk ook heel lastig gespeeld, zowel op gras. Dus ik wist wel dat het echt lastig kon worden. Echt een bijtertje ook. Gaat altijd door. En ja, ik won die eerste set 6-0. Dus dat ging echt wel goed. En gelijk ook volgens mij weer een break voor. En op een gegeven moment gleek uit. En het schoot ook in mijn lease. En ik dacht echt een beetje van, oh jee, als dit maar niet te erg wordt. En natuurlijk voelde ik het vanaf dat moment wel. En had ik echt wel last. Maar ik ging gewoon door. En ik kreeg zoveel kansen om die wedstrijd uit te maken. Ik had zoveel matchpoints in die tweede set. En eigenlijk gingen ze ook allemaal op dezelfde manier. Dat zij kwam in, legde de volley weg. Dus ik denk dat zij gedurende de wedstrijd begon zij echt veel beter te spelen. Heel aanvallend. Inkomen wanneer het kon. Dus het was voor mij heel moeilijk. Alleen, je denkt toch net, je hebt nog maar 1 puntje heb je nodig. Dus ja, ik hoopte op dat moment eigenlijk iets te veel dat zij die fout zou maken. En dat deed zij niet. Dus ja, ze had eigenlijk gewoon verdiend gewonnen daarna. Ja, die blessure die je net noemt. Als je dan terugkijkt, was dat dan toch de ommekeer? Of was dat dan toch hoe je in je achterhoofd bezig was met dat laatste punt? Ja, ik vind dat altijd lastig om te zeggen. Want je weet niet, als dat niet was gebeurd, hoe het dan was gegaan. Misschien was je dan inderdaad ook wel gaan nadenken van, oh, dit is inderdaad een titel die ik in eigen land kan winnen. Dus ik vind dat altijd heel erg moeilijk te zeggen. Natuurlijk heeft het wel iets meegespeeld in mijn fysieke toestand op dat moment. Alleen ik kon gewoon doorspelen en ik heb mijn kansen gehad. Dus het lag er daardoor niet aan dat ik die wedstrijd niet had kunnen winnen. Dus het is een beetje een dubbel gevoel. Ja, nou, genoeg over die lastige finale. Je bent dan natuurlijk topseed en ook voor eigen publiek. Ja, hoe ga je dan om met de druk? Je zegt net al dat je zo min mogelijk met de wedstrijd probeert bezig te zijn. Maar ook buiten de baan, als je met alle fans in aanraking komt, hoe ga je daarmee om?
Ja, dus vorig jaar was het natuurlijk wel voor het eerst dat ik een beetje een andere status had. Inderdaad, voor het eerste geplaatst, top 10, toch net wat anders. Dus er kwamen natuurlijk toch wel nog meer Nederlanders eigenlijk op af. En daardoor met Marcel, de toernooidirecteur, wel goede afspraken ook gemaakt. Die had wel inderdaad gezorgd dat elke keer voor de training, dat er dan inderdaad beveiliging meeliep. Dat we hadden afgesproken, oké, na de training doe ik even een half uurtje of een kwartiertje en dat is het. Om het toch zoveel mogelijk af te sluiten en rust te nemen. En ja, wat ook gewoon lekker was voor mij, dat ik gewoon na de wedstrijd of na de trainingsdag kon ik gewoon lekker naar huis rijden, in mijn eigen bed slapen. Dus ja, dat zorgt ook wel echt voor een beetje afleiding. Dat je echt even weg bent van het toernooi. Als je dit dan vergelijkt met in 2011, hoe je toen rondliep, zeg je dan van, Paul, ik zou toch wel weer terug willen naar die tijd, dat ik gewoon lekker rond kon lopen, of is dit toch ook wel heel gaaf? Ja, het heeft allebei wel wat. Tuurlijk, als ik in 2011 wat te horen kreeg van nou, inderdaad, in 2019 loop je hier als top 10 speelster en kijkt iedereen naar jou. Dan had ik daar alleen maar van gedroomd. Dus ik denk dat je vooral die positieve dingen daaruit moet pakken en daar moet van genieten, ja. Hoe zou jij de sfeer omschrijven van het toernooi? Ja, gewoon heel gezellig. Ik denk dat het heel anders is dan andere toernooien. Het is echt ook om de banen heen is er zoveel te doen. Heel veel leuke kraampjes natuurlijk allemaal. Horeca, allemaal echt gewoon heel erg leuk. Je kan padellen tussendoor. Dus het is gewoon eigenlijk op geen één toernooi zie je dat. Natuurlijk bij de mannen dan op ABN AMRO heb je ook wel altijd veel te doen. Dus misschien is het een beetje iets Nederlands, dat weet ik niet. Maar ja, wat dat betreft heeft Rosmalen gewoon altijd een hele leuke sfeer. En ja, is altijd gewoon heel erg gezellig en komt er denk ik altijd heel veel publiek op af. Hoe ben jij met je team nou bezig voor nou ja, wanneer je dan weer volle bak wedstrijden kan gaan spelen? Ja, tot nu toe staat het natuurlijk nog op 1 augustus. Dus eind volgende week weten we wat meer. Ik heb wel inderdaad eind juli heb ik al een demo-toernooi in Berlijn staan. Dus daar zijn we nu wel iets meer naartoe aan het trainen. Maar verder proberen we gewoon fysiek goed te zijn. Dus fysiek train ik wel goed. De tennis een beetje op peil te houden. En daarnaast er ook een beetje van te genieten en leuke dingen te doen. Want dit is de periode dat het kan. Dadelijk komt er vast weer een periode aan dat het niet kan. En dan heb ik dit nog maar mooi meegepakt. En ja, dan op het moment dat het weer kan, dan gaan we gewoon weer keihard aan de slag. En dan ben ik er weer klaar voor. Hoe zie jij het voor je? Denk je dat het binnenkort weer in de normale wijze ingevuld kan worden? Ja, het ligt er een beetje aan wat je er normale wijze wat je daaronder verstaat. Het gaat denk ik nog echt wel een tijdje duren voordat we teruggaan naar hoe het was. Ik vind het nog heel lastig om daar echt uitspraken over te doen. Maar ja, ik denk dat het heel erg lastig wordt om dit jaar nog terug te keren echt op de tour. Maar wie weet wat voor maatregelen ze allemaal gaan treffen of het wel kan. Maar op dit moment kunnen we nog niet vrij internationaal reizen. Dus ja. Als dat nog niet het geval is, dan kan het sowieso niet doorgaan. Dus ja, ik ben heel benieuwd hoe het de komende weken zich gaat ontwikkelen. Ja, laten we duimen. Nog één afsluitende vraag, weer even terug naar 's-Hertogenbosch. Als je terugkijkt naar alles wat je al hebt meegemaakt, wat is tot nu toe jouw mooiste herinnering? Ja, toch die finale vorig jaar. Dat ik daar zo hard voor geknokt heb. Van tevoren, voor het toernooi, droom je daarvan. Om finale te spelen in eigen land. Natuurlijk droom je dan eigenlijk van die titel. Sfeer tijdens heel het toernooi, ook tijdens die finale, was gewoon echt heel erg mooi. Dus het is echt wel een van de mooiste momenten uit mijn carrière, ja. Mooi, fijn om te horen. Nou, ontzettend bedankt voor je tijd. Ja, graag gedaan. Hopelijk zien we je snel weer in actie en natuurlijk wens ik je heel veel goede gezondheid. Dankjewel, hetzelfde.